Voor de volgende video ga ik iets leuks doen. En dat is eigenlijk waar ik het met jullie al over heb gehad. In de tips, wat kan je doen om die kaarten krachtiger te maken? Dat is dus om 1 à 2 jaar een reading te doen. Zonder vraag, zonder thema. Het maakt het extra lastig. Maar ook wel weer dat je de kaarten heel goed leert kennen. Het is dus zo dat als je 1 jaar of 2 jaar 3 kaarten neerlegt, elke dag, dan kan je precies zien op een gegeven moment waar die kaarten voor staan. En dat zijn de dingen van alle dag. Of wat er allemaal gebeurt in je leven. Dus ik laat een kleine glimp zien van mijn leven. Ik ga dus elke dag de kaarten leggen. Ik ga het 14 dagen sowieso doen voor de video. En dan ga ik er ook bij vertellen waarvan ik denk waar die kaarten voor staan. En wat heel belangrijk is natuurlijk, of het zo is uitgekomen. Ik ga elke dag 3 kaarten trekken. Zonder vraag en zonder thema. En dan ga ik het opschrijven waarvan ik denk, hé, dat zou het kunnen zijn. Dan ga ik 's avonds kijken of het inderdaad zo is gegaan als wat ik dacht, ook waar de kaarten echt voor liggen. Want 's avonds weet ik dan natuurlijk wel van daar en daar heeft het voor gelegen. Dus 's morgens ga ik die kaarten trekken en 's avonds ga ik kijken wat er is uitgekomen wat betreft die kaarten. Nou, ik wens jullie er heel veel plezier mee om het zo te doen. En ik heb de tip van iemand, ik heb het ooit eens gelezen, dat ik dacht van, hé, en die zei echt, ja, na 2 jaar wist ik gewoon alles. Nou, ik wens jullie er heel veel plezier mee en graag tot de volgende video. Wat je natuurlijk wel gaat doen, is de kaarten wassen en schudden. Oh, er vallen al 2 uit. Zag je dat? Nou, dat is heel makkelijk. Dan die 2 gebruik je voor vandaag. Ze vallen er gewoon spontaan uit, dus die gebruik je sowieso. En dan ga je voor die andere. Oh, er valt er weer een uit. De zon. Nou, dat is makkelijk. Dan hoef ik niet veel te wassen en niet veel te schudden. Goed, dan is het nog even de vraag van, nou, die valt als laatste uit, dus die is voor vanavond. Dan heb je die. En dan heb je deze. Nou, oké, 's morgens de roede andersom. Dus dat betekent eigenlijk geen stress en gewoon een leuke tijd. Dus gewoon even geen zorgen aan je hoofd. Dat kan ook staan voor een vriendin. Dus zeg maar dat je een vriendin gaat bezoeken. Laat ik het zo zeggen. En 's avonds is eigenlijk, gebeurt er een geluk, een groot geluk. Of in ieder geval, je voelt je gelukkig. Het heeft in ieder geval met de zon te maken. Dus ik ben heel benieuwd wat dat gaat worden. Dus dat zijn dus de 3 kaarten waarvan ik denk, oké. Dus deze 3 kaarten heb ik gelegd. En dan gaan we ook even kijken wat er van uit gaat komen. En dan zou ik zeggen, tot de volgende kaartenreeks. Ik plak ze allemaal achter elkaar. Dus dan kan je het precies zien. En dat doe ik dan 14 dagen en dan maak ik 1 video van. Ja, de uitslag van de reading van gisteren. Nou, omdat ik dus eigenlijk alle kaarten er ineens uitvloepte. En deze 2 er meteen uitvloepten. Daar heb ik over nagedacht. En ik ga dus daarom deze 2 kaarten verbinden met elkaar. Dus zo. Nou, heb ik over nagedacht, wat er gisteren is gebeurd allemaal. En de roede andersom, dus in dit geval, heeft te maken met healen. Het kan ook te maken hebben met sport, als die andersom ligt. Dus het voor mij opruimen, de ballast opruimen wat betreft de healing. Deze kaart staat namelijk ook voor zelfliefde en voor kracht. Die heb ik bij elkaar opgeteld, deze 2, want ik denk, laat ik dat nou maar gewoon doen. Om daar nog meer uit te halen. Dus ik heb ze opgeteld, die 2, en dan kom ik uit op de dame. Ja, dat is dus inderdaad een zelfhealing. Dat heb ik ook zelf gegeven gisteren. Dus in principe is het voor mij dat het zo uitkomt. Deze heb ik lang over nagedacht. Die lag apart. Dat betekent voor mij 's avonds
tevredenheid, blijheid, dat soort dingen. Het kan natuurlijk ook nog zo zijn dat er nog iets moois in de maak is. Dat anderen een beslissing hebben genomen waar ik nog van ga horen. Dat zou ook nog kunnen. Maar in principe hou ik het op tevredenheid en blijheid. Wat ik ook wil zeggen, ik ga ook niet meer specifiek in van oké, dat gaat 's morgens gebeuren, dat gaat 's middags gebeuren, dat gaat 's avonds gebeuren. Ik laat die restrictie los van mezelf, van het per se alles in hokjes douwen, wat ik dus heel erg gewend ben van mezelf. Dat laat ik los. En ik ga gewoon kijken wat de kaarten overal op de dag hebben aangegeven. Dus dit is wat de kaarten hebben aangegeven. Ik heb deze 3 kaarten ook nog eens een keer bij elkaar opgeteld. En natuurlijk weer 36 ervan afgetrokken. Ook weer om de kaart erin vinden. En dat is dus de liefdeskaart. Nou, voor mij ook wel heel erg duidelijk. Gewoon de zelfliefde vinden in jezelf. En tevreden zijn met wat je hebt. En dat kwam heel erg uit gisteren. Dus dat is een beetje wat ik dus doorkrijg van hoe het gisteren was. Kijk, en dat is voor mij ook weer een hele grote les. Dat al deze kaarten eigenlijk een vrij andere betekenis hebben als normaal gesproken. Waardoor ik en jullie natuurlijk ook goed kunnen bekijken van oké, out of the box. Daar staan die kaarten voor. Of kunnen ze ook voor staan. Het is vandaag donderdag. Niet dat het uitmaakt, maar het gaat een beetje rommelig vallen. Dus dat betekent dat het al een beetje een rommelige dag gaat worden. Hop. Springt er weer 1 uit, of 2. Die en die. Nou, dat gaat wel heel snel. Oh, hoppa, zag je het? Ja. Nou, dat is heel duidelijk. De zij springt eruit. De dame springt eruit. Maar dan een andere dame dan ik. Dus het kan om een vriendin gaan. Het kindje sprong eruit. Alleen het sprong er eigenlijk allebei tegelijk uit. Dus ik weet niet of ik de dingen even moet combineren. Of toch apart kan leggen. Hè? Ik denk dat ze maar in principe ga combineren. Ja, het kan dus om een vriendin gaan met groei, of die bezig is met haar groei. Kan zelfs dat die kaarten toch nog samen gaan. Dan is het misschien dat ze door een heftige periode gaat. Het kan ook zijn dat deze dus apart ligt. En dan gaat het, dat is een hele goede vraag. Dan kan er nog iets gaan gebeuren vandaag wat ik niet weet. Ja, kan natuurlijk ook altijd, en zeker als die bijvoorbeeld zo ligt, gaan omdat je naar de kapper gaat of zo. Kijk, dat zijn ook allemaal dingen die je mee kan nemen. Natuurlijk ook een hele andere. Het kan ook te maken hebben met angsten. In dit geval kan het natuurlijk ook heel iets anders gaan betekenen. Dus daar ben ik wel erg benieuwd naar. Nou, dit heeft in ieder geval sowieso te maken met een dame die, in ieder geval, jij bent het niet. Dus een vriendin of een andere soortige dame. Die, met een kindje. Het zou zelfs zo kunnen zijn dat die dame echt een kindje heeft. Dat kan heel goed. Dan gaan we allemaal even bekijken wat het vandaag allemaal uit gaat komen wat dat betreft. En dan kan ik natuurlijk ook weer deze met deze bij elkaar optellen. Want ik ben natuurlijk wel erg benieuwd. 29 en 13 in dit geval. 42. 42 in de Jildred. Ga ik even opzoeken. Ja, 42 is dus het kompas. Dat is dus, er wordt dus een keuze gemaakt. Of jij gaat een keuze maken. Of er is een keuze gemaakt. Ben ik wel heel benieuwd naar. Nou, dan doe je natuurlijk 42, doe je natuurlijk altijd 36 vanaf. Dat doe je natuurlijk altijd. Dus dan hou je over 6. 6 heeft normaal kan te maken met een leidinggevende. Kan ook om een leidinggevende gaan. Die iets, of het kan ook gaan dat er nog wat donkere wolken zijn, zeg maar vandaag. En dat het allemaal wel weer goed komt. Maar dat laat nog wel heel even op zich wachten. Dus daar kan het ook voor staan. Het kan zelfs te maken hebben met het weer. Dat er zeg maar nu
De zon schijnt vandaag, daar kan het ook mee te maken hebben. Ik laat alle opties gewoon open. Wat het kan kunnen zijn, dus maar in ieder geval, als je dat dan optelt. Als je natuurlijk geen Gilded Reverie hebt en je komt tot 42, dan moet je die gewoon niet, dan tel je die gewoon niet mee. Hè? Maar als je het wel hebt, is het extra meegenomen, want dan kan je deze natuurlijk, als het op 42 uitkomt. Is natuurlijk ook gewoon een kaart, dus die kan je natuurlijk meenemen. Maar wel altijd zorgen dat je er daarna 36 van aftrekt, waardoor je op 6 komt. Goed, 6, daar kom je op. En als je dan 6 met 10 optelt, kom je aan op 16. Dus 16 is de ster. Ja, wat vaak staat voor dingen die uit kunnen komen. Wishes. Dat is dus eigenlijk waar die normaal voor staat. Goede hoop hebben. Dat soort dingen. Dus ik ben heel benieuwd waar die vandaag voor staat. En dat gaan jullie absoluut horen. Want morgen ga ik natuurlijk deze legging weer bespreken. Ja, even terugkomen op wat ik gisteren heb gelegd. Deze staat inderdaad voor iemand die je kent. En waar ik wel contact mee heb, om het zo maar te zeggen. En voor groei in de relatie, waar we het over hebben gehad. En over scheiding hebben we het ook over gehad. Dus zeker zijn dat wat in die kaarten terug kan komen. Maar ik heb nog eens verder nagedacht. Deze kaart zou, als het zeg maar niet met elkaar te maken zou hebben, zou het met elkaar te maken. Zou het zelfs te maken kunnen hebben met editen. Dus met video's editen. Maar dan moet je me even in gedachten houden. Of het zou zelfs, en dat is best wel ver gezocht, maar ik ga het toch zeggen. Bijvoorbeeld een kok. Of dat je bijvoorbeeld die dag eten afhaalt bij de Chinees, ik zeg maar wat. En dat die staat voor Chinees in dit geval afhalen en dit gewoon voor de kok. Dus het is wel een beetje ver gezocht, maar ik ga het toch bijzetten. Of bijvoorbeeld de buurvrouw heeft voor jou iets gemaakt. Appelmoes. Ik zeg maar wat. Daar moet je ook even naar kijken. Hè? Dus dat zijn echt dingetjes, alledaagse dingetjes waar je vooral echt op moet letten. Nou, het kompas kan te maken hebben met therapie of met een therapeut. Het kan dus ook weer te maken hebben met dat deze dan bij elkaar liggen. Daar moet je ook even voor jezelf naar kijken. Als je dat dan is opgeteld, deze twee kaarten, 42, min 36, de wolken. Kan ook weer te maken hebben met een therapeut of iemand die begeleidt, om het zo maar te zeggen. Kijk even of dat voor jouzelf ook zo uitkwam. Of hoe het voor jouzelf geldt, laat ik het zo zeggen. En ook alle kaarten bij elkaar opgeteld. Dus deze bij elkaar opgeteld kom je aan de ster. Dat kan ook weer te maken hebben met hoop. Hè? Dus echt dat hoopgevende, dat het goed komt voor diegene. Kan ook mee te maken hebben met, en dan ligt deze los, bijvoorbeeld video's editen op internet. En deze kan ook slaan op internet, dat je met elkaar hebt gebeld. Dus dat je bijvoorbeeld diegene hebt gebeld, of diegene heb jou gebeld, via beeldbellen. Daar kan het ook voor staan. Dus even een puzzeltocht. En daarom is het goed dat je dus alles, ik zal het even laten zien, mijn spiekbriefje, alles opschrijft wat er gebeurd is. En alles van tevoren ook even opschrijft van waarvan je denkt, oh, dat gaat er gebeuren of dat kan er gaan gebeuren. Want daar leer je echt het meeste van.